Ja, dames en heren, u zult wel denken, maar dat kan me geen reet schelen. Draaien, Willem, draaien! Zakken, Beertje! Laat maar zakken! Zakken! Als dit plan lukt, zijn wij in één klap uit de financiële zorgen met Camping. Dan lopen we helemaal binnen, dan zijn we schat, maar dan ook schat, hemeltje rijk. Dan kunnen alle bruinen naar huis gestuurd worden, want dan hebben wij de financiële middelen om er in één klap weer een mooie witte homocamping van te maken. Dan hoeven wij niet meer te kruipen voor een allochtoon. Dan zijn we eindelijk vrij van het klemmende juk van die multiculturele integratie. Prima, Beertje, kom maar! Komt er maar uit! Is het geen lekkere, dikke poepenscheet, lekker hijsen? Het is net Litouwers eigenlijk, hè? Alleen dat kan je zingen. Nou, kom! Willem, jij kan weg. Hartstikke bedankt. Ik vind het heel erg leuk dat je dit gedaan hebt. Kunnen we er even niet bij gebruiken. Ik heb namelijk het lumineuze plan opgevat om een containertje achterover te drukken uit Taiwan. Want die zitten namelijk helemaal vol met peperdure geluidsapparatuur, plasma, schermen, LCD's en de hele rit. Noem het allemaal maar op. Die containermammoeten, die stapelen die ellende zo huizenhoog op dat ze één zo'n metalen kistje helemaal niet missen. Ja, kom maar, Beertje. We lopen dus helemaal binnen en we verkopen die troep voor veel aan bruine derden. Begrijp je wel? Ik zeg klaar is Kees en kassa. Dus kom nou toch, Beertje! Oh, wat doet u er weer lang over, hè? Kom nou toch, Beertje! Oeh, ik ben een beetje zenuwachtig. Zie je het voor je? Straks staat die plasma voor te gloeien. Ik koop misschien wel een nieuwe rundlederen broek. We lopen helemaal binnen. Mooi, Beertje. Oeh, daar gaat ie. Zo. Wat een muffe pukkelen, zeg! En? Beertje Boshout. Wat is dit? Dit is een blik dode Chinezen waar ik in sta. Waar zijn de LCD's? Waar zijn de plasmaschermen? Waar is de apparatuur? Ik snap het niet, want dit is die container. Hier staat blauwe container. Blauwe container? Ja. Dat is alles wat je weet. Blauwe container. Beertje Boshout, er komen hier per dag 137 miljoen blauwe containers binnen. Rotterdam is een containerhaven. En dan ook nog de grootste ter wereld. Denk jij niet dat de aanwijzing het spul zit in een blauwe container, mensen, een tikkie aan de magere kant is? Pijporgel dat je bent. Oh god, ook dat nog. Er leeft er nog één. Nou, en nou, wat doen we dan nou? Nee, ik was er al helemaal niet mee eens. Havenpolitie bellen, kom. Havenpolitie bellen. De havenpolitie bellen. Beertje Boshout, ik weet het heel goed gemaakt. Jij zet dit blik als een speer terug waar je het vandaan hebt. En voor deze pinda timmer je als de sodomieter een loempia teentje. En nou wegwezen, ja. Los, los! Loempia, please, please. Jij aan het werk, bruine kroket. Gaan jullie kamperen als de sodomieter. Ik zal u wel missen. Ja, moet het ook niet overdrijven, Beertje, hè? Ze was 84, slechte been. Zat er wel in dat ze één deze dag het loodje zou leggen, natuurlijk. Ja, ze was wel heel erg lief. Ook eigenwijs, Beertje. Stront eigenwijs af en toe. We gaan ze een hele mooie begrafenis geven. Met een witte kist en heel veel rode rozen en vol auto's. Ho. Ze was zwaar onderverzekerd, hè? Zo'n hele stoet met allemaal toeters en bellen, dat kost een vermogen natuurlijk, hè? Nou, dus heeft het wel verdiend. Moeder hield van eenvoud. Ja, geen poeha, geen soesa, geen hijsa, geen toestand.
Bovendien hebben we financieel al een enorme tegenvaller gehad door jouw schuld met die containers. Ik zeg, we hebben achter nog wat planken voor de nieuwe zandbak. Als jij daar nou eens een mooie tekst van timmert. He? Lik je verf erover, schrijf ik een mooie toespraak, dan zijn we er ook. Visite, een bakkie, plak je hotelcake erbij. Moet jij eens opletten hoe indrukwekkend dat wordt. We moeten nog wel de caravannetje leeghalen natuurlijk. Ken ik dan misschien nog wel 3 Turkse families in kwijt. 4, als ik ze een beetje economisch opstapel. Het is niet altijd makkelijk je moeder te moeten verliezen. Al was ze dement, ze was er toch maar. En het was een goed mens. Vaak. Ik zal een hele moeilijke tijd krijgen. Maar gelukkig heb ik Beertje om me er doorheen te slepen. Lieve moeder, je ligt nu naast vader. Ik hoop dat jullie elkaar hierboven zullen tegenkomen. Vaarwel. Ja, en buurt Jasmin. Ja, we zijn hier iemand aan het begraven. Ja, en buurt Aja. Ik zie het aan je oren! Was het een mooie toespraak? Ja, dat was helemaal goed. Was ja? Het, was echt dit beeldje. Doet het ook weg? Alles gaat weg, Beertje. Je gaat niks lopen bewaren. Ik zet het morgen allemaal bij het grofvuil. Hi. Hi. My name's Char. How are you? Ja, yeah. Nou, when? Ja. Yeah. I talk to dead people. Oh. Ja. Ja. Yeah. Do you have someone in your family who's an A initial? Or do you know? Do you... Nee, jij, Beertje? Iemand met een A? Ik zou het niet weten. Nee. Or wait, an M or an M? Ja. Yeah. Als je het hele alfabet gaat noemen, zit er altijd wel iemand tussen. Nou, wacht even. Een M? Marie. Marie? Ja. Marie? Ja. Marie. I got goosebumps. Ja. Yeah. Yeah. It's Marie. Well, she's my mother. She died. Yeah. We buried her today. No. Yes. No. I'm so sorry. Oh, now, don't be. Well, wait a minute. But she has a message for you. Nou. Ja. Ze is nog geen dag dood en hebben we al een boodschap. Beertje, what does she say? Is she with my father now? She's okay. She's okay. She wants you to know she's okay. That means she is in heaven? No. Zit ze in de hel? Ze zit toch niet in de hel? I'm a mensje. Staat ze al in brand? Is she on fire yet? She has a message for you. Not to worry. She's all right. Oh, she's all right. Yeah. But what happened? Well, did she die? It's really confusing. It's like, I don't understand this, but it's really, she's saying it was an unusual way of being buried. I don't know. I don't understand it exactly, but... Well, we had a very big funeral with alles erop en eraan, dus daar kan het niet aan leggen. Yeah? Yeah. You had a funeral. I had a speech. Yeah? What did you say? Well, a lot. Her whole character and everything around. Are you worried that you're gonna go to hell? Hallo, mag ik een witte wodka en een biertje voor Beertje? Sorry, het amusement is de bar gesloten.
Ik heb net mijn moeder helemaal bijna levend begraven. Ik ben wel toe even aan een drankje, hoor. Ja, dan moet je even wachten tot het amusement is afgelopen. Hallo, sweetheart. Hey. Do you have a Bacardi Coke? Ja? Ja. En zij krijgt wel. Dit is dus zeker weer typisch Marokkaans. Thank you. Dat is Sjaar. Daar heb ik een leuk contact mee. Misschien tot na de dood. Wie weet. Teddy hoor. Bin Laden. Bin, als jij nu het kampgeld niet betaalt, dan rook ik je je put uit. Oh, ja, man. Nee, ik kom nu al 7 weken lang vragen. Oh. Nee, ik ben het beu. Bin, kom eens hier, kom eens terug. Het kan me niet schelen, al blaas je de hele wereld op. Ik wil nu €441,86 en anders pis ik je hele put vol. En dan moet je uitdienen. Nee, ik ben hier de baas op Camping Penis en bij mij wordt er gewoon betaald. En heel gauw met je kleine krentensterretje. Ik stuur Allah op je af, hoor. Hey, of erger nog, ik vertel de Amerikanen dat je hier zit. Daar draai ik mijn arm niet voor om. Ik heb Saddam ook verlinkt. Ik dien het hier. Oké, morgen binnetje, 8 uur bij de receptie. Moslims. 11:10.